mijn man is overleden en hij is gescheiden. En na 1,5 jaar was ik alleen en toen kwam hij een keer een kopje koffie bij me drinken. Nou, en zo is het een beetje gegroeid eigenlijk. Ja, Samen eten en u kende elkaar al? Ja, wij kunnen elkaar al meer dan 40, 45 jaar. 45 jaar al. Hoe dan? Familie, hè? Familie. Schoonzus en zwager, hè? Hij was mijn zwager. Ja, uw man was een zus van uw vrouw. Ja. Ja. Ja, ja. Mijn man en zijn vrouw, dat waren tweelingen. Ja. Heel apart. Dus wij kunnen elkaar al door en door eigenlijk. Ja. Ja. Had u eerder ook al een oogje op haar of niet? Nou ja, goed. Ja, zeg, leuke meid. Maar verder, nee, we zijn getrouwd, dus dat is klaar. Hè? Dat kan je wel denken, maar ja, daar heb je niks aan. En toen u beide vrij was, toen was het wel meteen, u dacht actie? Ja, voor mij wel. Ja, tuurlijk. Ja. En hapte ze meteen toe? Ja, en zeker zijn wel. Ja. Voelde het in het... Ja, u had meteen zoiets van... Ja, om alleen te zijn is helemaal niet leuk. En, Alleen is niks. Zit je alleen te eten en dat is ook niks. Je gaat niet zo in zee met iemand anders, met een vreemde man of zo. Maar ik kon hem al heel lang, dus ja, dat was wel vertrouwd. Ja. Voelde dat niet heel vreemd in het begin? Nee, ik kan mezelf zijn bij hem en dat vind ik wel heel erg belangrijk. Ja, Bent u een echte zeeman, een echte waterman? Ja. ja heel nautisch ingesteld. Ja. Ja. En u? Nou, een beetje. Dat leert steeds meer, hè? Weer een bit. Ja? We gaan ook wel anders een keer een weekje weg. Of een paar dagen weg. Naar een hotel, via een hotel. Mijn dochter woont in Amerika en daar zijn we nu 3 keer geweest samen. Nou, dat is ook heel leuk. Ja. Ja. En dan bootje varen is ook weer heel leuk. Dat is een hele andere vakantie natuurlijk. Dat is een hele andere vakantie, Ja, ja. heel anders. Ja. Het is een beetje groter. Eerst 9 uur vliegen eerst. En dan kom je in een warm land. Op het moment is dat 40 graden. Dat is zeer warm. Ik ben net oma geworden. Vorige week heeft mijn dochter net het tweede dochtertje gekregen. Ja. Dat Dus, lijkt me heel lastig dat u daar niet even bij kan zijn. Ja, daar Nee, ben ik nee. ook best heel verdrietig om geweest hoor. Maar nu is het is allemaal goed, dus We belden nou is moeder geregeld. ook rustig. Ja. We belden Ja. geregeld. Dus Ja. dat is geen probleem. Ja. Maar dat zijn de hele einden om zo even naartoe te gaan. Ja. Dat Ja. doe Gaat je u niet binnenkort zo, wel? Nou, ze komen waarschijnlijk dit jaar hier op bezoek. Eind dit jaar. Eind dit jaar. Dus en daar verheug ik mij natuurlijk enorm op. Dan kunt u de kleine zien. Ja. Echt vasthouden. Ja, dat Niet alleen zien, maar ook vasthouden en knuffelen.